28 en 29 april heb ik mijn proefveld gepoot. 2 weken later als normaal. Daarna hebben we heel veel droogte gehad. En nu zijn we 45 dagen later. Het valt me allemaal nog niet mee. De groei zit er nog niet echt goed in. Ik zal wat laten zien. De eerste rij hier rechts, die valt in het algemeen een beetje tegen. Die is gewoon later gekomen. Maar hier zit ook nog niet echt de groei in. Hier heb ik de Agia. Nou, dat lijkt eigenlijk nog nergens op. Er zijn veldjes die zijn beter. Maar in het algemeen, met het mooie voorgekiemde materiaal, valt het me gewoon tegen. Dit zijn de ouderejaars. Over 4 rug. De eerste 2 ruggen die staan op pootgoedafstand. En die andere 2 die staan een beetje ruimer. Die staan op consumptieafstand. Er zit wel redelijk wat mooi spul bij. Maar er zit er ook bij, die komen heel erg traag. En er zitten types bij. Dan denk ik, hoe heb ik ze kunnen aanhouden? Maar ze zijn van de week al wel een beetje opgeknapt. Hier staat de Aztec Gold diploïde met zeer donkergeel vlees. En daarnaast, dat is een diploïde. En hiernaast, daar staat de Soltistic uit knollen vandaan. Valt ook nog niet helemaal mee. Dit is van dat oudere donkergeel vleeskleurige materiaal. Die zijn al behoorlijk kiemlustig. Dat heeft in zo'n jaar wel voordelen. Soms dan wil je wat, maar dit is natuurlijk verschrikkelijk. Dan zijn dit de tweedejaars. 8 planten over 4 ruggen. Er zit best mooi spul bij. Vorig jaar had ik hele mooie eerstejaars. Heel veel stengels, heel veel knollen. Als je dan dit ziet, dan weet ik niet wat hiervan overblijft. Er zit ook wel materiaal bij dat is wel beter ontwikkeld. Het is natuurlijk nog jong spul. Maar als je dit dan ziet, die kantrij, dat is hier helemaal niks. Dit is ook akelig spul. Maar ik hoef natuurlijk ook niet zoveel over te houden. Hier staan wel hele mooie planten. Dan heb ik hier nog wat diploïden staan. Nou ja, daar is het algemeen wel van bekend dat die groeikracht toch minder is. Maar er is natuurlijk ook niet zoveel op gekweekt door de jaren heen. Een week terug leek het nog helemaal op niks. Maar als ik dan dit zie, dan begin ik toch wel weer een beetje hoop te krijgen dat het wel weer goed komt. Dan heb ik hier de eerste jaar staan. Dus die staan per kruising bij elkaar. Mooi verschil te zien tussen de ene en de andere kruising. Dus die broertjes en zusjes die lijken toch wel wat op elkaar binnen de kruising. Deze zijn in het algemeen wel redelijk goed ontwikkeld. Kun je zien wat een verschil dat er zit in een kruising. Valt natuurlijk ook nog genoeg af. Er staan ook kruisingen bij. Dat lijkt op niks, maar dat hoort bij het kweken. Dat is ook niet erg. Hier zal niet veel van overblijven. Rare types. Geen ontwikkeling. Dan staat er ineens een kruising tussen. Die geeft niks om al die extreme omstandigheden. Die is gewoon mooi ontwikkeld. Allemaal mooie planten. Prachtige kruising. Als dat een vergelijk met wat ernaast staat, dan is dat geweldig. De plantjes uit zaad, die heb ik hier eind mei uitgezet.
zijn mooi aangeslagen. Dat lijkt helemaal prima. Deze kruising is een beetje minder krachtig. Dat zegt allemaal nog niks. Eerste bloemen beginnen erin te komen. Deze heb ik een dag of 10 eerder gepoot. Lijkt heel anders. Ten opzichte van mijn proefveld. De plantjes op het erf, dat is helemaal geweldig. Sommige kruisingen die staan gigantisch veel loof op. Ik gooi hier altijd best veel organisch materiaal op. En ze praten dan over de koolstof-stikstofverhouding. Nou, hier zit heel veel koolstof in. Dus dat vraagt wat extra stikstof met verteren. Dus de plantjes die zijn wel redelijk licht wat kleur betreft. Dus veel stikstof hebben ze niet. Maar dat maakt me niet zoveel uit. Er komen wel knollen onder. Heel erg tevreden mee. Ik ben ook een beetje begonnen met kruisen. Daar zal ik volgende week wat van laten zien. Bedankt voor het kijken.